Er zijn verschillende manieren om een foto om te zetten naar zwart-wit, ieder met een eigen karakter, en de ene manier niet zo goed als de andere. Zo is er bijvoorbeeld een manier om in één keer de verzadiging eruit te halen. Je gaat boven bij afbeelding, aanpassingen, kleurtoonverzadiging en je trekt gewoon de verzadiging helemaal naar nul en klikt op oké. Okay. De foto is zwart-wit, dat wel, maar hij kan spannender. Zwart-wit is een spel tussen uh, contrast, tussen licht en donker. En dat kun je met andere filters mooier naar voren halen. Ik druk even op Ctrl-Z om het ongedaan te maken. En ik ga hieronder een aanpassingslaag zwart-wit kiezen. Je ziet de foto omspringen naar zwart-wit. Maar je ziet hier rechts ook een aantal kleurtjes erbij komen. Zo kan ik van iedere tint bepalen wat het contrast moet worden in het zwart-wit. Als ik bijvoorbeeld de gele tinten behandel, dan zie je dat de foto iets donkerder wordt in het gele gebied. Of lichter als ik het andersom doe. Daar klik om het te resetten. Wat uh, mooi zou zijn, is als het rood, als ik het bijvoorbeeld even uitzet, het rood in het gezicht als dat wat lichter blijft. Zoiets als dit bijvoorbeeld. Doe ik bijvoorbeeld iets met de blauwe tinten, wat niet voorkwam in de foto. Je ziet ook dat er gewoon niks verandert. Ik vind dat deze foto nog wel een klein beetje meer contrast mag hebben. En dat doe ik met curves. Ik selecteer curve. Ik trek het een beetje omlaag. En hier een beetje omhoog. En je ziet dat de foto heel erg contrastrijk wordt. Te contrastrijk. Dus ik zet ook de dekking van deze laag terug. Naar in dit geval ongeveer 25%. En zo zie je dat ik een krachtige zwart-wit foto krijg. Waarbij de huid erg licht is. En in de donkere gebieden zoals het haar ook het detail nog voldoende aanwezig is. Om alles. Op één laag te zetten druk ik op Ctrl-Shift-E en vervolgens kan ik de foto opslaan als een jpeg of wat dan ook.